De kinderen op televisie kijken, zoals ze vast en zeker erbij zien. Maar bedenk dich goed, hier. Hey Bios, hier, maar ook in Venlo is het te doen. Geef ze een goed applaus. Björn en Mieke. Goedemorgen Venlo! Hier is het te doen, hier is het te zien. Hier wonen we op de leven, wat je nergens anders ziet. Hier is het te doen, hier willen we zien. Wat je hier zit zien en nergens anders zien. Björn, hoeveel keer moest je vandaag optreden? Even mijn blote hoofd, ik meen 8 keer. Dus Is dat te doen? dat is te doen, jawel, jawel. Het geeft zoveel energie, dus dan komt het wel goed. Wie gaat ze dicht doorheen? Veel thee drinken en een klein beetje opletten met praten, vooral in een drukke omgeving. Maar het gaat goed komen. Mieke, verstaan hier bij de Zoepkoel in Venlo, speciale plek? Ja, dat is een van de vetste optredens, vind ik, met de vastelovend. Ja. Wat is hier zo schoon aan? Ja, hier staat echt de pure vastelovensliefhebbers dan dadelijk op het plein, hè? Dus dat is echt fantastisch. Hier is het te doen, hier is het te zien. Hier wonen we op de leven, wat je nergens anders ziet. Hier is het te doen, hier is het te zien. Hier wordt nu wat beleven, wat je nergens anders ziet. Hier is het te doen, hier willen we zien. Wat je hier zit, zie je nergens en nergens anders niet. Wat je hier zit, zie je nergens. Wat je hier zit, zie je nergens en nergens anders niet. Hey! Wauw! Ja! En wat goed om hier op de Vroege Mergen weer te zien. Het zonnetje straalt. Yes! Ja, fantastisch. Ja, het blijft wat we van tevoren ook al zeiden. Dit blijft het mooiste plein van Limburg eigenlijk, qua traditie. En ja, genoten. En doe ook? Ja, ontzettend. Ja, echt top. Ja, waanzinnig publiek. Eigenlijk zou ze hier moeten eindigen, of niet? Ja, eigenlijk gewoon 8 van deze optredens per dag. Dat is het beste, denk ik. Is het niet gekke werk? Jawel. Kapotmakerij. Maar we vinden het leuk, dat scheelt. Zo, daar zien we weer. Hoe zijn we hier? In het mooie Gennep. Het is een eindje rieën, maar we zien er. Ja, dat wat. En wat gaat hier gebeuren? Wat gaat er gebeuren? Nou, er is een mertzitting. Ja, mertzitting. Dat was Dus het. er is dus verteld een groot plein met een paar duizend mensen. Dus het zorgt er in ieder geval al druk uit. Ja! Goedemiddag, Gennep! Zien we allemaal een beetje geloven, of niet? Maar even dit af natuurlijk. Als een krukje bij jou aan de hand stond pas net opnieuw. U was belovend, wat is dat nou? Geen meezien. Veel op de nek, achter was de gek en de wereld was mooi. Hier op het licht zie ik ook gezicht, wat ik hiermee ontstooi. Net als ik moest versloppen, als hoeden nog boven gezet. Kun je dat zien? Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Dan ben ik nooit zo lief. En kom maar! Dus we sterren bovenaan, voor ben ik de hele man. Laat nog boven als de sporen van de lucht. Dank je. Slecht. Het vies toch? Het vies. Ik weet het niet. Doen we normaal nooit. Doen we Dit normaal doen we nooit. maar nooit. Nooit. Nou, Bjorn die kon zich weer eens niet beheersen. Dus zie Zeg nou even het eerlijke verhaal dat de mensen dat dus ook zien, dat ik Nee. eigenlijk niet de initiatiefnemer ben. Ja, maar als de mensen ons zien, dan weten ze dat. Het is de M van, het is eigenlijk Bjorn en McDonald's normaal. En nu is het Bjorn en Mieke, dus dat is een beetje de... Maar voor Nee, maar wie zo... plannen jullie een nog leuker liedje. En hoe heet het? Hier, ons bestaan. Ja. Was Die bestaan. vond ik nog leuker. Oh, wat goed. Top. Dankjewel. Smakelijk en een fijne dag nog. Dankjewel. Fijne carnaval. Dank je, hetzelfde. Dit is dus Mieke en dit is Bjorn. Ja, precies. Dus we kunnen hem af te zien, dat scheelt nog wel. Let's gaan. Voor zijn figuur hoeft hij niet meer te laten. Smakelijk. Doei doei.
Ja, ik ben Roel Gommans, onderdeel van de NSV-mannen en ook schrijver van 1000 Sterren. Ongelooflijk. Jij zit te maken van het lied. Ja, één van de, hè. We doen het met z'n drieën altijd, dus ja. En het is een enorm succes. Wie komt dat? Wat mij echt opviel is dat iedereen hun eigen verhaal erin herkende. Inderdaad. Iedereen heeft wel iemand verloren of iemand heeft wel iemand metgemaakt die er niet meer is. Waar ze samen de vastelovend met hebben gevierd. En in de appjes en mails die we kregen huurden allemaal dan hun eigen verhaal wat ze huren in dat nummer. En dat is geweldig. Is dit heel gek, een hele trieste aanleiding en zoveel blijheid bij het zingen van het liedje? Nou, dat was toen mijn vader overleed, was dat ook het eerste van, hey, hoe kan ik nou deze trieste gelegenheid inderdaad toch positief laten huren? Want inderdaad, het is natuurlijk een rouwrijntje. En hoe kunnen we dat toch positief zien? Want heel veel mensen herdenken juist de mensen van wie ze heel veel hielden op hele positieve momenten. En dit is er één van. En dat hebben we op deze manier geprobeerd. Straks die wil ik dan aanwezig zit, dan ben ik nooit alleen. Kom op! Hey! 1000 sterren bovenaan, zo ben ik de liefde van. Lach nog over het sporen van de lucht. Het is een lekker stik lang, met vaste loden aan. Lach nog over het laatste sporen van de We zien een horst. Ja. Wie voor zijn plek is dit nu? De vierde. Ik ben de tel een beetje We zien kwijt. hier nou op de helft. Dus het gaat de goede kant op. Hè? En het is nog steeds gezellig, hè? Ja, super gezellig hè. Nou, en het is echt gewoon met zijn Björn vragen. Donderdag stond op Facebook. Ja. En toen heb ik Björn Zotte kwam er tegen. Ik zeg, wat hebben jullie een knijter van een hit. Dit stond aan alle kanten. Dit pakt gelijk vanaf het moment 1. En echt topnummer. Echt fantastisch mooi. Er zit alle emotie in. Er zit het feest in. En ja, mooi. Af, top. En niet omdat Mieke nou neem staat. Dat Mieke een heel charmante dame is. Ik op de knie bij zo'n Maar rug. dat is- Als je nou... Ja. Alleen we hebben wel al afgesproken dat we volgend jaar wel een klein beetje wat minder gaan doen. Dus dat we er maximaal 4 op een dag gaan doen. Want 8 is gewoon echt van hop naar her. En vanaf 's middags 10 uur zaten we in de auto. En uiteindelijk zien we hem om 2 uur liggen we in bed. Dus dat is vrij pittig. Ik heb een weekend vrij, dat maakt me toch zo blij. Als ik met mijn auto naar het feest toe rijd. Een uurtje mee opgedaan, had ik mijn zus gekocht. En toen kwam ik met bakken moeten lopen. Bakken moeten lopen. Bakken moeten lopen. Bakken moeten lopen. Ga er gewoon weer. Het regent, het hagelt. Goedenavond. Goedenavond. De laatste. De laatste. Ja, je kunt wel een beetje huren aan een stemmetje. Het heeft aardig wat gekost, maar we gaan nog één keer gas geven. Gekkenhoes. Gekkenhuis, ja zeker. Net ook in alle optredens eigenlijk. Ja, de ene is nog leuker dan de ander. En mooi mee te maken. Wat is de grootste voldoening? Ja, die reacties van, vooral op 1000 sterren eigenlijk. Dat is echt fantastisch. Was het niet op een gegeven moment kotsmeug, dat liedje? Jawel. Nu? Jazeker, kan niet meer horen. En toch is dat van tevoren denk je van, moeten we weer alleen als je de reacties van het publiek ziet en het enthousiasme, ja, dan is alles in één keer, maakt er plaats voor super trots dat je dit moet zingen en dat je dit moet doen. Dus dat, Wereldberoemde Limburg en voor een paar dagen is het weer helemaal voorbij. Ja, dan is het zwarte gat, hè? Ja, wel bekende zwarte gat. Is het echt zo? Nee, we hebben wel altijd, we zien elkaar natuurlijk, ik zie Mieke nou meer als mijn eigen vrouw deze dag. Dus het is wel altijd dat we de eerste 2 dagen zien van, blij dat ik even de stem en het gezicht niet hoef te zien.
Maar daarna, Raak. na 3 dagen, dan, hebben we toch, dan bellen we elkaar van, Ja, ik mis het toch wel. Mis het toch wel. Als een klutje bij jou aan de hand, stond was mij opnieuw. De vastenavond, wat is dat nou? Jullie het meezien. Benen op de nek, ach dat was te gek en de wereld was mooi. Hier het overlicht zie ik uw gezicht of ik hier met ons stooi. En als ik los kom slopen, als hoe je naar boven gezegd, kun je dat zien. Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin, dan ben je nooit zo weer. Duizend sterren bovenaan, toch ben ik de heer van. Lach nog over de laatste snoren van de lucht. Duizend lentjes die